Let me say, on behalf of all the staff of the hospital, on behalf of everyone in Aruba, that we are very glad that you've been here, because without your help, and the help also of the staff of VWS, the VWS of the Netherlands, I think we couldn't have managed all those amounts, all those patients, all those COVID patients who came to our ICU, to the hospital. So your help, your effort was really necessary, really helpful. So we are really grateful, very thankful that you went from your own country to the beautiful island of Aruba, and we hope you let also be, there's some parts of Aruba came back in your heart as well, so that maybe you come back to our beautiful island. In april 2020 kwamen de eerste AMI-mensen, of EMI, samen met mensen van VWS. Alles bekostigd vanuit VWS in Nederland, samen met de Arubaanse overheid voor overnachtingen en voedsel en dat soort zaken. Deze mensen, uiteindelijk meer dan 120, kwamen ons helpen om eigenlijk COVID-patiënten op te vangen. Wij hadden hier te weinig bedden en te weinig personeel. Door deze mensen hebben wij heel veel mensen kunnen redden, heel veel mensen kunnen helpen. En hebben er ook voor gezorgd dat heel weinig mensen uitgezonden naar Colombia hoefden te worden. Deze mensen zijn uitermate waardevol geweest voor het land Aruba, voor het enige ziekenhuis met een prachtige ICU. Ik ben deze mensen heel erg dankbaar. En je merkt ook vandaag het afscheid van de laatste mensen die straks weggaan, dat deze mensen echt een onderdeel zijn geworden van Aruba en van het team hier op de ICU. Ik vind het prachtig om te zien dat deze mensen zich hebben ingezet voor onze samenleving, maar ook uiteindelijk echt een team zijn geworden met alle mensen in het ziekenhuis. Dus super goed. We gaan ze missen en ik wens ze echt heel veel goeds voor de toekomst. En we hebben het al heel vaak gezegd, maar Nederland, dank je wel dat jullie deze steun hebben gegeven aan Aruba, aan de mensen van Aruba. Masha dank. Thank you for the great patience in receiving all these people, but all the other people that came to the island to help us. Thank you for your input. You guys, thank you for helping out. Thank you for being and becoming part of the family here. We will miss you.